Hoi, ik ben Tom Lasting, beursbooks.nl. Ik ga het hebben over Oekraïne en Rusland. En ik ga me eens afvragen, wat zou Rusland moeten doen? Of kunnen doen? Nou, we gaan eventjes naar de Deep State Map. En we zien hier de plek waar Oekraïne is binnengevallen. En we weten ook dat er hier wat gaande is, maar dat kan een afleidingsmanoeuvre zijn. Maar goed, dat is eventjes het punt. Nou is dus even de vraag, wat zou Rusland kunnen gaan doen? Nou, het eerste wat Rusland kan doen is het negeren. Maar dat ligt natuurlijk politiek gezien erg lastig, want een stukje van Rusland is bezet. En hoe kan je nou een oorlog in het buitenland voeren als je je eigen land niet eens weet te beschermen? Dus het is bijna onmogelijk om er niks tegen te doen. Nou, een van de dingen die Rusland op dit moment al doet, is dat ze de dienstplichtigen inzetten om de Oekraïners bezig te houden. Want als die Oekraïners maar bezig gehouden worden, dan vertraagt dat in ieder geval. Dat die dienstplichtigen worden afgemaakt, dat is dan even jammer. Dat heeft Rusland er wel voor over. Die zijn niet zo zuinig op hun mensen, dus dat maakt er niet zo heel veel uit. Maar daarmee ben je er niet. Dat is eigenlijk een vertragende factor, maar veel meer dan dat is het niet. Wat zou Rusland dan nog meer kunnen doen? Nou ja, dat is natuurlijk de hand van Oekraïne spelen. En dat betekent dus van hieruit allemaal soldaten daarheen sturen en van hieruit ook. Maar ja, dan weten we ook, dat is wat Oekraïne wil. Dus Rusland probeert dat te voorkomen. Dus dat zijn dan zaken waar je zegt van ja, het kan zijn dat Rusland dat dus niet wil. Maar wat dan wel? Nou, wat Rusland mogelijk zou kunnen doen, is ergens ver weg, hier bij Koersk, een legereenheid bijeenbrengen. En dat moet een behoorlijke eenheid zijn, dan praten we over misschien wel 50.000 man. En daar proberen een eenheid van te vormen. En dan met soldaten die ze uit het Verre Oosten halen, Kaliningrad, dat ze daar vandaan soldaten halen. Het probleem daarmee is, je kan dan wel 50.000 soldaten bij elkaar zien te krijgen, maar daar heb je nog geen leger mee. Het feit blijft natuurlijk dat dat soldaten zijn die niet op elkaar ingespeeld zijn. Dus Rusland kan haast niet anders dan dat ze toch legereenheden die al gevechtservaring hebben, wegtrekken uit Oekraïne. En dat willen ze pertinent niet, want dat is wat Oekraïne wil. Nou, er zijn in ieder geval al 3 brigades zijn er overgebracht naar dat deel van Rusland. En nou is het eventjes de vraag, waar kan je als Rusland zijnde veilig die soldaten opstellen en neerzetten en misschien wel inwerken. Ja, dat gaat dus niet bij Koersk, want eigenlijk als we dus zien wat is onveilig, dan is deze hele omgeving, dit hele deel, dit is onveilig gebied voor Rusland. Waarom? Ja, dat kan namelijk bereikt worden met de raketten die Oekraïne al heeft. Dat kan ook bereikt worden met de drones die Oekraïne al heeft. Dus dat is voor Rusland gevaarlijk terrein. Maar als je je soldaten verder wegzet, dan kost het weer heel veel moeite om ongezien bij het front te komen. En je wil wel als een gevechtseenheid bij het front komen. Dus dat is best een punt van aandacht. Op het moment dat de Russen, en je ziet hier overal al, hier zie je al eenheden ontstaan. Dus we zien al wel dat Rusland het een en ander aan het verplaatsen is. Maar op het moment dat ze dat doen, dan zijn die soldaten die hier aankomen zijn vreselijk kwetsbaar. Want je bent je aan het verplaatsen, er vliegen drones. Dus op dit moment verliest Rusland behoorlijk wat soldaten, puur omdat ze on the move zijn. Dus het is natuurlijk zo dat Oekraïne hier zit en Rusland daar wil vechten, maar Oekraïne wil daar niet vechten. Oekraïne vecht hier en vecht hier. En niet alleen met soldaten en met special forces die al veel verder zijn als wat we hier zien, maar dus ook met drones en zelfs al af en toe met vliegtuigen. Dus het is voor Rusland echt wel een probleem om een goede gevechtseenheid te vormen. En als Oekraïne hier zo'n 15.000 man heeft, dan is dat al veel.
Rusland heeft er zeker 3 keer zoveel nodig om ze weg te krijgen. Want een aanvaller is natuurlijk veel kwetsbaarder, heb je meer mensen nodig. Dus 50.000 is wel het minimum wat Rusland er naartoe moet brengen. Wat de Oekraïne hier heeft, zijn heel goed ingewerkte soldaten die ook met andere eenheden goed overweg kunnen. De drone operators die zitten heel goed bij de infanterie en die zitten ook heel goed werkend met de special forces die al veel verder zijn. En hoeveel verder zijn ze al? Nou, er is al sprake van dat die special forces al hier zijn. En dan niet in grote hoeveelheden, maar wel sabotagegroepen die dus daar al actief zijn en het de Russen moeilijk maken. En deze weg die hier loopt is redelijk belangrijk om dus ook hier aan de linkerzijde, om dan daar dus soldaten te krijgen. De soldaten die hier liggen, even hem uitgezet, die hier liggen, die hebben echt een probleem. De Russen die hebben eigenlijk geen weg meer om daar te komen. Ze komen niet weg, dat kan je vergeten, dat ligt er eigenlijk tegen daar de Oekraïners al tussen. Dus alle soldaten die hier zijn, de Russische soldaten, die hebben een probleem, want ze komen daar niet meer weg. Dus dit onderdeel kan je al als verloren beschouwen. Nou, dan is even de vraag, wat is dit onderdeel? Dan moet ik eventjes kijken, welke is dat? De 810 Naval Infantry Brigade. Die is al vrijwel verslagen. Kan ik je vertellen. Dus Rusland heeft hier al aan de linkerzijde en aan de noordzijde eigenlijk niks meer liggen. Dus als Oekraïne, en dat zie je ook wel, hè, hier is het wat verder aan het uitbreiden. Kijk, het is duidelijk wat mij betreft dat Oekraïne dit hele deel gaat veroveren. Alleen ze hebben er niet zoveel haast mee. Want het probleem is niet dit deel, want dat hebben ze al. Per saldo hebben ze dat. Ze hoeven alleen nog naar de MENA te gaan. Het probleem is dat de Russen, als ze komen, dan komen die Russen vanaf hier. En dat zien we ook, want we zien hier al die eenheden al verschijnen. Nou, die eenheden komen niet verder, omdat ze dus tegengehouden worden, de Special Forces. Dus het probleem voor Oekraïne is deze kant. Hier moet een verdedigingslijn komen om de Russen tegen te houden. Die verdedigingslijn hoeft minder sterk te zijn aan deze kant. Het is echt aan die kant dat het, hier is het daar waar het om gaat. En ja, dan moeten ze dus die aanvallende groepen gaan tegenhouden, dat wordt al gedaan. Het blijft zo dat Oekraïne hier bij Sucha niet een op leven of dood strijd gaat voeren. Wat ze willen is ruimte hebben in Rusland, omdat het wisselgeld is. Maar ook omdat je dan de oorlog in Rusland voert. Dat is dus duur voor Rusland, relatief gezien. Want in feite komt het er nu al op neer, dat als we kijken van waar zit nu de economische schade, dan is de economische schade eigenlijk al dit hele deel. Dit hele deel van Rusland levert nu eigenlijk economisch gezien even niks meer op. Ja, dat is best een vervelende zaak voor Rusland, maar het is beter dan dat deze hele ruimte voor Oekraïne geen economische meerwaarde meer heeft. Dus vandaar dat die aanval van Oekraïne helemaal niet zo'n stomme zet is. Dus ook economisch gezien is het gewoon verstandig, want het gedeelte om Sumy, maar ook bij Kharkiv, wordt er wel veiliger van door die oorlog in Rusland te brengen. Dus ook daarom vind ik het al een briljante zet. Maar ja, goed, dan is de vraag, hoe gaat Rusland hier een tegenaanval brengen? Hoe sterk is die tegenaanval? En dan blijft het probleem voor Rusland dat het ongelooflijk moeilijk is om dan zo'n eenheid samen te laten werken met andere eenheden, om dan een mooi front te vormen. En wat Oekraïne vooral zal proberen, is om die Russen in beweging te houden. Want Rusland kan wel heel mooi een verdedigingslinie hier neerleggen, maar dat betekent dus dat deze hele ruimte vrij is voor Oekraïne. Dus waar leg je dan je verdedigingslinie neer? Leg je die daar? Leg je die hier? Nu ligt die bijna hier. Dus dat is ook weer zo'n punt van ja, hoeveel geef je dan toe? Als je een verdedigingslinie neerlegt, dan betekent dat dat je daarachter wel
kan vormen, maar dan moet je door je eigen verdedigingslinie heen om die aanval te doen en dan moet die aanval helemaal vanaf hier komen. Dus ja, dan heeft Oekraïne een hele lange tijd om daarop te reageren en om te anticiperen. Als je je verdedigingslinie hier zou leggen als Rusland zijnde, ja, dan is het even de vraag of je daar wel aan toe komt om hem echt daar neer te leggen, want je ligt dan wel constant onder vuur. Dus er zijn echt enorme problemen voor Rusland op dit moment. Hoe kunnen wij Oekraïne hier tegenhouden? Want die Oekraïners die blijven in beweging, die weten hoe ze dit moeten doen. En wat ik al zei, de special forces van Oekraïne, die zijn al een keer helemaal doorgereden. Die zijn al helemaal hier gekomen. Die weten deze weg al af te sluiten. Dus ook dat speelt. Die Russen voelen zich in deze hele omgeving gewoon niet veilig, want er kan van alles gebeuren. Ook waar deze eenheden liggen. En deze twee eenheden die ik als eerste hier heb, zal ik even andere kleur geven. Deze twee, ja, in wezen bestaan die al vrijwel niet meer. Want die zijn al weggevaagd. Daar wil ik het voor nu bij laten. Het is misschien iets langer geworden dan dat ik van plan was. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje. Dan krijg je een notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Je moet daarvoor wel ingelogd zijn bij YouTube. Ga ook naar www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. In de beschrijving van deze video heb ik ook een link staan naar eventueel een mogelijke donatie aan de soldaten van Oekraïne. Dank voor het kijken. Houdoe!